10 van de 13 Zeeuwse gemeenten krijgen na de verkiezingen een nieuw bestuurscollege. Bij maar 3 Zeeuwse gemeenten blijft alles bij het oude. En verder in deze Zeeland nu. Verdachte van moord op Tim langer in voorarrest. En onderkant Schip wordt broedeiland. Goedenavond, maar we beginnen met het allerlaatste nieuws uit Den Haag. Want het Rijk trekt ruim 100 miljoen euro uit voor een goederenspoorlijn tussen Terneuzen en Gent. We gaan erover meteen praten met de verantwoordelijk gedeputeerde van Zeeland, Harry van der Maas. Ja, meneer van der Maas, dit is een doorbraak, hè? Ja, enorm. Ik vind dit erg goed nieuws voor Zeeland, voor onze regio. We hebben er lang naar uitgekeken en we hebben nu het geld ook bij elkaar. Het geld bij elkaar, want er werd ooit gezegd van ja, er is 240 miljoen euro nodig voor dat broodnodige nieuwe goederenspoor tussen Gent en Terneuzen. Dan ben je er nog niet met 105. Nee, dat klopt. Wij hadden reeds 15 miljoen toegezegd gekregen. We hebben nu 120 miljoen euro beschikbaar voor de aanleg van het spoor. Die 15 en die 105? Dat klopt, maar dat is 50%. De andere 50% die zal ingelegd worden door de Belgische federale overheid. Dat gaat gebeuren, dat is al zeker. Nou ja, dat hoop ik. Ze hebben dat nog niet concreet toegezegd, maar dat is ook wel een voorwaarde voor het succes. Wij hebben de 120 miljoen nu beschikbaar. En een vergelijkbaar bedrag, dat is ook de afspraak, zal dan ingelegd worden door onze zuidenburen. Ik denk dat heel Zeeuws-Vlaanderen nu rechtop op zijn stoel zit. Want er wordt natuurlijk al lang over gesproken dat dat goederenspoor dan ook gaat gebruikt worden voor personentreinen. Nou ja, het is natuurlijk sowieso goed nieuws, niet alleen voor Zeeuws-Vlaanderen, maar voor heel Zeeland. Vanwege de economische ontwikkeling, het wonen, het werken, het leven in het gebied, de havens. En we hebben gezegd, primair richten we ons op goederenspoor. Dus een goederencorridor ook. Maar je kunt natuurlijk ook doorontwikkelen naar personenvervoer. En ik weet ook dat dat ook een gekoesterde wens is. Zeker ook aan Belgische zijde, in Vlaanderen. Ja, steeds meer Belgen verhuizen naar Zeeuws-Vlaanderen. Nou ja, en ook aan onze kant. Denk ook aan de mensen die in Terneuzen wonen of in het gebied, die dan ook met de trein naar Gent en verder kunnen. Zover is het niet. We hebben altijd gezegd, eerst zorgen dat goederenspoor er ligt en dan pas nadenken over personenvervoer. Maar laten we even wat jaartallen noemen. Wanneer denkt u dat het goederenspoor klaar is? Nou, we hebben ook gezien in de aanvraag, die dus inderdaad gehonoreerd is, dat we een jaartal gebruikt hebben vanaf 2025 tot en met 2030. Dus in die periode moet er heel erg veel gebeuren. Of het natuurlijk allemaal lukt om in die periode alles aan te leggen. Ik help het hopen, maar dit is natuurlijk wel een project van de lange adem. Maar we gaan nu in elk geval beginnen. Het is een adaptieve aanpak. We moeten op 3 onderdelen de missing links aanleggen. Maar het eindjaartal, waar moeten we aan denken? Nou, er staat in de aanvraag, en die is dus ook gehonoreerd, staat het jaar 2030 genoemd. Dat die klaar is. En dan misschien 5 jaar later de personentreinen? Nou, daar durf ik geen uitspraak over te doen. Ik weet een beetje ambitieus mag, hè? Heel ambitieus en we zullen ons er zeker voor inzetten. Nu eerst zorgen dat alle goederen via het spoor vervoerd kunnen worden. Harry van der Maas, dank u wel. Graag gedaan. De 2 broers die verdacht worden van de moord op de 15-jarige Tim van der Steen uit Middelburg hebben dat met voorbedachte raden gedaan, volgens het Openbaar Ministerie. De jongens van 15 en 17 jaar oud zouden Tim meerdere keren hebben gestoken. Hij overleed 3 dagen later. De steekpartij was op 9 januari van dit jaar in de Meanderlaan in de Middelburgse wijk Douwendalen. De broers werden pas enkele dagen daarna opgepakt. De volgende zitting staat gepland op 21 juni. Deze witte T-tag voor de Westerschelde-tunnel moet voor iedere abonnee worden omgeruild voor dit zwarte kastje. Maar de omruiloperatie werd gestopt toen bekend werd dat de tunnel misschien in 2025 tolvrij zou worden. Nu dat jaartal is opgeschoven tot 2030, is de omruilactie weer opgestart. Maar nu is er weer een nieuw probleem, want er zijn te weinig chips om nieuwe exemplaren te maken. Terneuzen wil al jaren af van de visdiefjes in de stad. Deze kleine meeuwen zorgen voor veel overlast voor de bewoners. Na uitgebreid onderzoek gooit Terneuzen het nu over een andere boeg. De gemeente heeft bij een bedrijf in Vlissingen een broedeiland laten maken. In de vorm van een ponton. En we herkennen hier ook natuurlijk de onderkant van een schip. En dat ponton ging vanochtend te water. Dit ponton hebben we ingericht als vogeleiland. Het is de bedoeling dat het naar Terneuzen gaat morgenochtend. En daar wordt het zaterdagmiddag afgemeerd om daar dienst te doen als broedeiland voor visdiefjes. Waarom is dat eigenlijk belangrijk? Nou ja, op dit moment hebben ze in de binnenstad van Terneuzen al een aantal jaren overlast van visdiefjes.
En we proberen die visdiefjes nu uit de binnenstad weg te trekken naar dit ponton. En de ponton ligt op een locatie waar de bewoners er geen last van hebben. Wielrenster Sherin van Anrooy uit Goes gaat eind juli de Tour de France rijden, die voor het eerst sinds 2009 weer gereden wordt door het vrouwenpeloton. De afgelopen jaren werd de Tour voor vrouwen gehouden onder de naam La Course als eendaags evenement. Maar duurt dit jaar zeker een volle week. En Van Anrooy mocht van haar Amerikaanse wielerploeg kiezen tussen de Tour en de Ronde van Italië en heeft dus gekozen voor de Tour. De meeste Zeeuwse gemeenten krijgen een nieuw gemeentebestuur. Dat blijkt uit de laatste stand van zaken na de gemeenteraadsverkiezingen. In slechts 3 gemeenten gaat het oude gemeentebestuur gewoon weer 4 jaar verder. Niet altijd omdat ze het goed hebben gedaan bij de verkiezingen. Voor partijen die dan gewonnen hebben, maar toch weer in de oppositie terechtkomen, is dat dan natuurlijk zuur. Op Tolen bijvoorbeeld. De druiven zijn zuur voor fractievoorzitter Han van 't Hof van Algemeen Belang Tolen, kortweg ABT. De oppositiepartij kenmerkt zich door het felle oppositie voeren, met name de afgelopen 4 jaar. Maar hoewel de partij een van de winnaars is en bij de grote 3 hoort, komt het niet in de coalitie. Eigenlijk is het niet zwart-wit van, omdat jullie toen een bepaald dossier heel scherp hebben beoordeeld, mag je niet meedoen. Nee, het is een compleet pakket eigenlijk, een balans die je zoekt. En dat leidt dan tot een stabiele coalitiesamenwerking waarin je elkaars taal spreekt en elkaar begrijpt. En dat zou in dit geval met Algemeen Belang Tolen niet zo zijn. Het was voor ons in elk geval een brug te ver. Het is toch wel een beetje in de Toolse politiek zo. Je moet eigenlijk het woord spreken waar ze eigenlijk graag willen horen. Ja goed, dat past niet bij mij. En kijk, wij hebben ook wel zaken aangekaart die echt de burgers raken. Zoals de zondagsopenstelling. De SGP wil de winkels op het eiland kosten wat kost dicht op zondag, terwijl ABT ze open wil. Er wordt altijd van ons verlangd dat wij respect hebben voor de christelijke inwoners. En ik verwacht ook op deze manier respect van de SGP voor de niet-christelijke inwoners. Want ze leven niet alleen op het eiland. Maar de komende 4 jaar blijven op Tolen de winkels dicht en ABT neemt weer plaats in de oppositie. Al is dat volgens journalist Peter Huisman van Omroep Tolen helemaal niet zo erg. Ik denk dat dat een goede zaak is, want ABT is vooral echt op dreef vanuit de oppositie. En die partij zorgt ook voor discussie. En je zou er eigenlijk ook niet aan moeten denken dat Han van 't Hof wordt kaltgesteld omdat hij het college moet steunen. Ja, aangeschoven is politiek verslaggever Heiko Strietman. Ja, Heiko, liever dus een stabiele coalitie dan vernieuwing, zou je bijna zeggen, op Tolen. Ja, en zeker als je kijkt naar de afgelopen 4 jaar, dan kun je er eigenlijk wel van uitgaan dat een coalitie met ABT niet de tijd vol gaat maken. Zeker als je dus op zulke essentiële punten van elkaar verschilt. Ja, dat is dus Tolen. Hoe zit het bij andere Zeeuwse gemeentes inmiddels? Nou, op dit moment ziet de kaart er als volgt uit. Bij 6 gemeenten zijn ze er al uit. En bij 7 gemeenten wordt nog stevig onderhandeld. En worden de laatste gesprekken afgerond. Waaronder Sluis, daar hadden ze de hoop om er voor Pasen uit te zijn. Maar of ze dat gaan lukken, daar hebben ze ongeveer nog 2 dagen voor. Ja, veel ruzie daar de afgelopen jaren in die gemeenteraad. Zijn er nog andere gemeenten waar iets opvalt? Nou ja, als je bijvoorbeeld kijkt naar het CDA, kijk even naar Goes. Daar zijn ze er nog niet uit. Maar wat wel duidelijk wordt, is dat het CDA daar waarschijnlijk niet in de coalitie komt. Dat zat het wel sinds 2006. Maar goed, het CDA heeft natuurlijk veel verloren in heel Zeeland. 7 zetels in totaal. In Goes was het de kweekvijver voor prominente CDA'ers. Denk aan Johannes de Bat, was wethouder, werd gedeputeerde. Ook Dirk Alsema was wethouder. Werd burgemeester. Precies. En ja, zoals het er nu naar uitziet, zal het dus voor het eerst in 16 jaar zo zijn dat het CDA daar niet mee gaat doen. Terwijl ze daar zo'n leuke jonge vethouder hadden, Joost de Goffouw. Precies. Ja, helaas. Nou, jammer. In ieder geval bedankt. Zo groots als Evert van Dijken uit Sint Maartensdijk het aanpakt, doen niet veel mensen hem na. Van Dijken zorgt samen met een stichting voor onderdak voor 170 vluchtelingen uit de Oekraïne. Ze koken zelf, ze kopen de boodschappen zelf, het faciliteren wij wel natuurlijk. En de kinderen vandaag voor het eerst naar school. Dus ik denk dat er zeker dat het goed gaat. Naar de omstandigheden natuurlijk. 170 vluchtelingen uit Oekraïne worden op Tolen opgevangen. De meeste vonden een plek in het hotel van de vader van Evert van Dijken in Sint Maartensdijk. Anderen konden op een chaletpark en in woningen in de buurt worden ondergebracht. Van Dijken kent hem praktisch allemaal persoonlijk. Hij komt hier vandaan, maar woont al jaren samen met vrouw en kind in Oekraïne in Zhytomyr, 150 kilometer ten westen van Kiev. Maar ook hij moest vluchten.
Hij is een van de weinige mannen, omdat de meesten zijn achtergebleven. De opvang hier zit vol met moeders en kinderen. Ми просинаємося кожен ранок і зразу ж дивимося новини, де були, бомбили. Якщо дивимося, тривога була в Житомирі, і дивимося, в мене родичі так само біля Донецька, в Харкові і біля Харкова, також в окупації, і знайомі також в Херсоні в окупації. І ми все швидко продивлюємося і pischen, telefoneren, чи всі живі. De vluchtelingen zijn hier nu bijna een maand. In die eerste maand zorgde Van Dijken voor hen, samen met de stichting Metadidomi. Die stichting was al actief in Oekraïne. Geld werd vrijgemaakt voor het kopen van eten en andere benodigdheden. Verder kwamen er spullen en hulp uit heel Zeeland. Відкрили і проявили всю турботу, любов, увагу. Вони дуже хотіли в школу, тому що ми тут онлайн не займалися, в мене телефонів немає. Naast het regelen van de opvang hier organiseert Van Dijken transporten met hulpgoederen naar Oekraïne. Er is veel vraag naar eerste levensbehoeften. Van Dijken leeft met de dag, net als anderen hier. Plannen maken is moeilijk. Ik er tegenaan kijken hoe het over een maand is. Ik hoop het beste, maar ik vrees het ergste. Dus ik denk dat we dan nog wel hier blijven, dat we dan hier nog zitten. Want ik denk niet dat er met de maand dat de toestand zo veilig is dat de kinderen naar huis kunnen. Kijk, en de moeders alleen die kunnen niet naar huis natuurlijk. Maar voor de kinderen wil je natuurlijk wel, als ze terug naar huis gaan, dat het dan ook echt veilig is. En die zekerheid die heeft niemand. Het is zoals beloofd een zonnige dag geworden in Zeeland. De maximumtemperatuur was zo'n 14 graden direct aan zee tot 18 à 19 graden landinwaarts. En het is een beetje stuivertje wisselen de komende dagen. Morgen overheerst de bewolking, maar dit komend paasweekend wordt dan weer zonnig met maxima rond de 17 graden. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne donderdagavond en graag tot morgen.